Verschillende instellingen zoals Omroep Friesland, de Frieske Academie en het Frieske Filmarchief dienen mij aan het digitaliseringsproject dat 4 jaar uiteenzet is. In de archieven waren geweldige vindingen. Liekers deze bijzondere beelden van de verneemde dichter Orbe Posma, die het praat met koningin Wilhelmina. We hebben hier alleen eens een keer eerder bewegend beeld van Orbe gevonden. Dat wie maar heel kwad. Dat wie bij de uitreiking van de Gisbert Japeksprijs in Balzert begin jaren 50. Maar dit is wat langer. Je ziet hem volle beter. Je ziet hem op dat importeren met de koningin. En hij is daar al 84. Dat vind ik het bijzondere. Dat zoals ik. Hij jet wat moeilijk. Maar dan krijgt de oud man prachtig in beeld. En hij toont ik aan dat hij niet alleen maar een dichter weer, maar ik echt een veroorsteend kenner van de Friese landbouwgeschiedenis. Want dat was de reden dat hij daar onder de koningin geïntroduceerd werd. Het digitaal meisje van oud materiaal gaat zeker terug onder de simmer van dit jaar. De bedoeling is dat elke nie in het aanstaan op zieke kind op internet, maar nog net alles zit online. Intussen hoop je de erfgoedinstellings nog meer schatten uit het verliezen te vinden. Mata Hari zelfs. Wel, Mata Hari bewegend in beeld. Maar ja, die kans is heel iets. Dat is, dat is zo geweldig wezen. Als er ergens in Franske of Duits archieven beelden opdoeken met Mata Hari, of als doensteres, of als vrouw, society vrouw in vaak komt. Dat zou het allermooiste zijn.